is toch een heerlijk potje op voorhand. Toon Bunet, het grote talent tegen de grootste PlayStation-speler van de laatste jaren, Lef Vinke. Toon begint brutaal. Pelé, Cruijff, goal. Prachtig, 1-0 Emmen. Dan wordt Lef wakker. En hoe? Hier is Gullit. Die vraagt hem kort en loopt dan door. Kijk hem wijzen. Ruud Gullit. Vieira loert. Wacht. En pats. Kijk eens wat een paas die in huis heeft. Gullit wint dan hier het duel van Maldini. Een sprintduel. En bam. Volley binnen. 1-1. Lef blij. Brian blij. Heracles langs zij. En dan is hier weer zo'n steekbal. Prachtig. Nu op de grond. Even inhouden. En dan open goal. 2-1 Heracles. En dan moet Brian deze overwinning proberen binnen te halen, Frank. Ja, en dat moet dan tegen Levi Frederik. En dat is niet altijd even makkelijk. Hier krijgt Brian een pingel. Ja, waarvoor? Wij weten het nog steeds niet. En Gullit weet deze te benutten door hem rechts onder rustig in de hoek binnen te tikken. En dan zien we de oude Levi. Levi had vooralsnog niet gescoord, maar gaat dat hier wel doen. Bam! In de lange hoek. En dat moet hem zelfvertrouwen geven. We zien dan niet de grote kans op de 2-1 namens Emmen, maar wel de 2-1 voor Heracles. En dat zien we hier met Pelé. Die kapt hem goed weg en uiteindelijk doortikken op Cruijff. Prachtige 2-1. Emmen moet dan komen. Levi moet dan komen. Maar Brian zal uiteindelijk de genadeklap uitdelen. 3-1. En uiteindelijk wordt het ook nog zo'n dag. 4-1. En ja, prachtig combinatiewerk. Lange hoek. Ja, en nu worden alle sluizen al open. Maar nog eentje voor de statistieken. Fijn dat Levi dan al zijn goals heeft weten te verdubbelen. En hier dan de tweede goal maakt in de 87ste minuut. Eindstand. 6-3. Terwijl jij hier naar keek, keek ik naar Emmen RKC. Emmen, dat had dus gisteren die lastige pot. En Toon heeft zich daar heerlijk van gerevancheerd. Hij verloor van Lef. Ja, moet je dat überhaupt revancheren noemen? Dat is geen schande. Maar Toon, die speelt hier tegen Vlugge Jaapie. Vlugge Jaapie laat zich ook wel zien hoor. Maar Toon komt op 1-0. Heel knap. Jaapie verloor gisteren van Levi de Weert. Toen kwam hij 1-0 achter. En toen kwam hij vervolgens, omdat hij heel rustig bleef, op 1-1. En dat doet hij hier gewoon weer. Al die jongens zijn 16, 17. En Vlugge Jaapie is best wel iemand om rekening mee te houden. Het kostte Toon heel veel moeite. Maar in de slotfase scoort hij, na een gelukje, na wat gekluts, toch de 2-1 voor Emmen binnen. Ja, wat autoblocks hier en daar, maar dan krijgen we twee kale koppen niet te stoppen. Levi tegen Leroy. De elletjes tegen elkaar. Leroy die speelde gisteren uitstekend tegen Renzo Umrousing. En Levi heeft de weg omhoog gevonden. Speelde behoorlijk goed tegen Brian. En wil nu voor het eerst gewoon punten binnenharken voor Emmen. Komt op voorsprong, maar Leroy liet net als gisteren zien dat hij nooit in de war raakt. 2 goals achter, 3 goals achter, het maakt er niet uit. Hij blijft wel denderen. En kijk eens, hoppa! Lekker goaltje, Eusebio die hem maakt. 1-1 wordt het, maar Emmen pakt 3 punten, komt op 6 daardoor. En Levi met een lekker gevoel.